The name's Bond. James Bond. James Bond die zit straks op een paard, joh, volgens mij. Ja. Jorrit van der Valk, medeoprichter van de James Bond Club Nederland. Hoe bedoel je, op een paard? Nou ja, als in een echte western. Het is een beetje dat echte Amerikaanse, die sfeer van die Fukunaga. En dat is toch wel heel iets anders dan we van James gewend zijn, toch? Ja, ja, James Bond is natuurlijk een Britse geheime agent. En ja, dat is stief op de lip, hè. Dus geen emotie. That wasn't very nice. Not exactly Christmas, is it? Met een whiskytje. Oh nee, een shaken not stirred was het, hè? Shaken not stirred, vodka martini. 3 measures of Gordon's, 1 of vodka, half a measure of quinoa lily. Shake it over rice and then add a thin slice of lemon peel. Yes, sir. True Detective, dat heeft verschrikkelijk veel sfeer en heel veel psychologie. Yeah. En het is heel duister. I could still feel her love there. More than before. En dat dan met een James Bond film gekruist? Ja, dat gaat waarschijnlijk iets heel moois opleveren. Want hij heeft bijvoorbeeld ook het scenario geschreven van It. Die film die vorig jaar in première ging over de clown. Hè? Dat is het film van de enge clown, ja. Ja, ja, dus ja, als je daar al ziet wat een mysterie en een angst. Daarin zit en hoe dat ook opbouwt, ja, dan kunnen we wel een hele gave film maken. Ja, en Daniel Craig, die het nog een keertje doet, hè, die ziet er ook steeds verlopener en afgeklovener uit, die man. Die past daar, ja, die groeit er wel helemaal naartoe, zou ik maar zeggen. Ik denk het wel. Als je inderdaad een James Bond kan laten zien die er doorleefder uitziet, dan heeft zo'n personage natuurlijk wel bagage mee. Aan de andere kant, we kijken natuurlijk ook wel een beetje naar James Bond om die geweldige actie. Ja. Misschien dat dan straks wat minder wordt. Het scenario wordt waarschijnlijk geschreven door Neil Purvis en Robert Wade. Dat zijn echt veteranen. Ja, en die gasten die weten wat actie is. Dus er gaan heus nog wel dingen ontploffen en zo. Ja, absoluut. Dat is natuurlijk James Bond aan zijn stand verplicht. Zeker als je ook kijkt naar het James Bond zijn evenknie Ethan Hunt. Dat is natuurlijk een enorm groot succes geworden, hè? Mission Impossible Fallout. En als Bond dezelfde aantal bezoekersaantallen wil trekken, en zeker in Amerika, maar ook in China, waar ze actie verwachten, dan is dat een heel belangrijk ingrediënt voor Bond 25. Oké, nou dan proberen we het eventjes, zeg maar, te shaken, die twee visies op die film. Ja. Dan wordt dat dus een psychisch duister, explosief mixje. Ik vind dat een mooie omschrijving. Als je inderdaad naar het repertoire van Fukunaga, moet ik het goed zeggen. Kerry Yoi Fukunaga. Ja. Kijkt, dan zal dat zeker wel eens werkelijkheid kunnen worden. It's not over yet.